Oei, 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 oei. Die vergeet je, Ismael. Wat zei je? Die vergeet je. Hier 2 meter uit de kant. Ja, je kunt niet alles uitzenden, dat kan hem één keer niet. Je moet ook monteren. Ja. Ja. Welkom bij Simmer in Friesland. Wij doeken de recreatie in met dit programma. En hier zijn we in Landhotel Legemeer. Het ligt in Legemeer in de buurt van Sint-Nick. Doen we echt van alles. Het wordt hartstikke leuk. Wij zullen bij de kok eten hier. Een heerlijke asperges. Maakt je fantastisch, kan ik je nou vertellen. Wij hebben eventjes jongen hoe een kamerfamke al dat werk wel wat om die kamer weer te krijgen. Helpen we echt bij. Maar we blijven zelfs ook even lekker aan het recreëren. Ik krijg mijn eerste golfles. Hartstikke idee. En ik ben al... waar ben ik? Ja, waar? Ja? Oh, Holtwa. Holtwa. Juist, dat Holtwa. bedoel ik maar. Ja, yes. En dat liep het erop. Must nou eens zien. Hey. Sjors, pinhai. Dit jit pinhai. Hij Pinhai. lijkt op de hechte van de pin. Dus ik heb wel een shot geweest. Hij koer nog mooier, trots loft. Ja, dat wil ik zo graag. Dat die lekker tot de lof gaat. Nou, neem de karren mee. Ja. Welkom in Landhotel Legemeer. Zo, gaat het hier altijd zo? Ja, Dan zo. stist al in de door. En dan wens ik u hartelijk welkom. Wens ik u ze van harte welkom. Alle gasten. Alle gasten. Nou, dat is toch bijzonder. Daar ben je je voor in hier. Ja, Daar stist je de hele dat is dag mijn bij. taak, door. Stist je de hele dag bij Ja. de door. Welkom iedereen. Ja, Oh, tof. Ja, we moeten al hier het wel, hè? ja. Maar er zit toch wel een beetje meer, denk ik. Al net. Ik doe nog wel iets meer, Wat doet inderdaad. al hier meer? Ik ben verantwoordelijk bij de receptie. Alles wat er op een dag gebeurt, dat doe ik. Ik ben een beetje hoe de internetsites, de reserveringen, de offertes, alles maakt ik in principe. Oké. Wat er op een dag gebeurt. En hoe lang doet het al? Al hier. En hoe best je zat al aan de kant? Nou, ik ga je vroeger als bijbaantje werken. En na de opleiding ben ik eventjes fit geweest, dan koekje wegkomen. Oh, En dus- dat is een vers contract. Ah, dat is beter werk. Ja. En wat voor opleiding wie dat? Lesjemanagement bij de CAN in Lauwert. En dan is dit een baan die weer op ons stuurt? Of, Ja. Ja? Ja, hotelscholen moeten er nog beter op aansluiten. Ja? Maar deze opleiding past er mooi bij. Maar dan wordt iets dan in de horeca. Ja, want het moest een hoop leuke mensen. Ja? Want hoe is je in contact met de gasten? Is dat echt heel close? Ja, proberen we wel. Want we zijn heel lief en we willen heel graag dat mensen je voelt maar een goed gevoel. Dat ze echt, nou ja, krijg zo de meesten welkom hier bij de door. Ze gelijk vertellen wat het te doen is in de omgeving. En ik gelijk ze naar de kamer te brengen. We brengen alle mensen naar de kamer toe. Lezen we alles even uit. We brengen naar het restaurant en de lounge. Laten we alles even zien wat we te bieden hebben. En voor alle vragen ben ze welkom bij ons. Dit is het echtpaar Beurt. Ze komt uit Engeland. Fietsen, dat vinden ze geweldig. It's nice and flat. That's what you like. Yeah, nice and flat. Yes, yes. No mountains over here. No mountains It's over here. easier. Yes, yes. Yeah. So you've been here how long? We've been here 6 days. 6 days. Yes. Yes. Yeah. And how did you come here? How did you find out? We looked on the internet Aha. and we wanted to find 4 or 5 places spread out in this part of Holland that we hadn't been before because we've been to Holland 3 times before. Yeah. The last time was 2006 when they were still doing the World Cup. And now it's the World Cup again, isn't it? Yeah. Not that we're interested in football. You're mind only you. traveling to Holland when there is a World Cup. Well, no, It's nothing to do with it. nothing to do with it. No. All right. You've been here some nights in the hotel. Yes. It's a good Very hotel. nice, Very nice. The food is very nice. The people are very friendly, Yeah. and they speak English. They speak English. Yes, they understand us. Yes. That's what they do in Holland. And you have been traveling on the bicycle, I Yeah, suppose. we've been out for 3 days on the bicycles. When I look at you, all those the bicycles, all the things you get with you, I thought you'll have to sit in a tent on a night on a camping site. No, we like No? our comfort. You like your comfort. Yeah. Yes. Het leuke vanuit je in een hotel zitten, is dat je je eigen rotzooi net hoe wat te roepen. Nee, dat is heel makkelijk, hè? Dat Ja. wordt wel bij Fayodien. Precies, maar dan Ja. mag er zelfs wel mensen wezen die het dan doen, hè? Nou, daar hebben we hier een heel goed team voor. Daar ben je al hiervan. Daar ben ik hiervan, samen met mijn collega's. Hoeveel collega's doen dat? We hebben hier met z'n fjouweren, want we hebben een vol hotel en dan moet ik alle kamers en spikkerspan helemaal skiën. Alsjeblieft. Dus, Hoeveel kamers ben er in totaal? 24. Oh, die mag je maar alle 24 doen. We metten ze hier alle 24 dwaan. Zit er echt iets druk op? Ja, er zit hier iets druk op.
Het moet vet 2 uur kleer wezen, want 2 uur komen de gasten er weer in. Oké. Goedemorgen, huishouding. Nee, druk je niet in. Dus we kennen erin. Nou, daar komt hij hoor. Miep Kraak van de huishoudservice. Dat dacht ik. We zullen eventjes de frisse lucht er terug in het waan. Ja, liever dat ik dan. Voor de slieperij van de voorgangers eruit te krijgen. Dosto dit, huishoudelijke dienst, ik zeggen? Nou, eigenlijk van alles wat. Het ontbijt en ik doe huishoudelijke dienst. Ik maai werken in het dinerjongens. Oh, Van alles wat. hoe lang werken ze dan wel net? Nou, ik werk 12 dagen in de week maar. Goed, wat moeten wij doen? We hellen het bij. Nou, zegt er niet maar ik heb geen idee, hè? Als ik het fout doe, moest het zeggen, hè? En waar litten we dat? De viezigheid ligt gewoon nog bij het lezen. Ja, Dus kinderen lezen we even op de bank. tuurlijk. Dan zullen we zien of het weer spik en span krijgen voor de oren. Dit doet dus alle dagen? Nou ja, ik dus net alle dagen, maar dit moet dus wel alle dagen. Ja, dat bedoel ik. Behalve als het blijven ze binnen, dan durven we het om het 2 dagen. Het is er ook al, ja, hè? Ja, die ken ik al. En dan stiet hier in de hal een karre. Ja. En daar maait het in. In de hal, waar we loskomen binnen. Dat is de badkind. Of die de verkeerde doet. Oh, deze karre? Ja, neem even die. Oh, Mooi. Naar boven. ja. Ben hier ook regels voor, als ik me zeg? Of vroeger in militaire dienst, dan moesten je je kleren. Dat is nog een trauma voor mij. Mesbreed opvouwen. Oké. Ja. Hier is een mes. En de kleren die moest precies de lengte van het mes hebben. Maar binnen hier rechts zulke regels? Of, Het moet helemaal strak, maar je geen plooien in. En het matras moet verwerkt worden. Dan ben het voordeel dat ik nou boksprings binnen. Maak het makkelijker op. Ja, maar nou heb je hier zo'n vreselijke punt, hè? Ja, die pakken we even beet. Ja. En dan vouwen we hem. Dus ertussen die rare flapjes en dan skoost het eronder. Zit ik een beetje redelijk of zei ze van het is nog wat... Dat is toch wel een beetje nuwer, hè? Ik ben er al wat bang voor. Oh, doorjaasje. En dan maar zo. Dit is minste werk, hè? Dus mensen... Ik hoop je net dat ik dat hoeft te doen. Nou ja, het is in het wurgmaatje, de man erbij en toch ik net meer op. Nee, maar ik daar jou. Wat? Ik woon hè, dus. Dat wat dus. Nou, dan Mag wil, je dat beeld nog op? Is wel? Ja, dat vind ik heel goed. Ja, dat is lekker makkelijk vanuit Dan- die camera. dan wil Hier. ik dat ik wel eens even zien natuurlijk. Kom dan maar eens even hier. Ja, mij die Kom dan camera maar maar eens even even. hier. Wie het snelste is begrepen? Nee, wie het Dan mooiste. wie het netjes Dat doet. het mooiste docht. Nou, dat liep het erop, Ismael. Kom op, Geert. Nou, wacht even, lampje. Kom even er. Nee, vind ik niet goed. Hier zit nog ruimte, dat kan niet. Ik hoor ik het hoor. Nou, dit liep het wel keurig hier. Nou, ja. Nee. Bijna aan het einde. Zal ik het even via de oude maatje? Wil ik het camerawerk dan maar weer wat? Liep het niet handiger. Zal ik dan maar bij gewoon aan het keertje gaan? Nou, shit, die van Geert, dat zit er helemaal raar. Het is wel een bende, hè? Must nou shit, dat zit er nou net in je zin, Geert. Ik heb er helemaal niks van. Komt wel. Ik ben een ongelofelijke anti-huishouder. Peter is van de asperges. Nou ja, hij is kok, maar Joert is hij van de asperges. Maar een goede helper zelfs. Het witte goud, hè? Het witte goud. Maar gewoon vanaf hier beginnen. Dan- Hier? Ja, dan is het makkelijk. Maar gewoon vrij stevig drukken. Dan, Ja, ik mag dat heel druk. Ik begin hem al in de gaten te krijgen. Ja. Waarom best kok worden? Is dat een jongensdroom of je dat... Nee, ik wou keukenarchitect worden. Keukenarchitect? Ja, alleen ik had geen HAVO gedaan, dus ik denk dan ga ik eerst MBO doen. En dan leer ik eerst wat van de keuken. Ja. En dan zal ik daarna wou ik keukenarchitect worden. Ja. Maar ik ben blijven steken in de horeca. Wat leek je daar zo leuk aan, keukenarchitect? Nou, ik hoorde van heel veel koks dat de keukens niet echt goed ontworpen waren. Dus ik denk Oh ja. dan moet ik eerst kok worden en dan voordat ik een goede keuken kan ontwerpen. Wat is nou de essentie van het ontwerpen van een keuken volgens mij? Want dat bekeert er dus wel eens om, begreep ik? Ja, toch de routing. Om te zorgen dat alles op de juiste plek staat. Maar dan binnen er dus kennelijk nog een heleboel koks die zeggen van nou, dit is het toch eigenlijk even net niet. Nee, klopt. En hoe is dat hier? Ja, het is hier wel redelijk. Ja. Ja, het is heel klein, dus Ja, ik kom in een enorme keuken te wonen. En dit is het dus. Ja, dit is het is echt. het.
Oh jongen. Ja, dat is super. Hey, zie je dit? Mooi in de overlap. Ja. Beetje harder drukken. Ik heb hem vrij snel in de gaten. Ja. Nou, lekker reutelen maar. Ja. Ik mat voor, Ja. ik mat de golf in. Oké. Ik kom dadelijk vooral maar de kleren is. Let Ja. ze maar lekker afkwallie. Ja. Dus tweede zwaar hoor, hè? Oké. Is goed. Tot straks. Hugo en Loes komen van Haarlem. Maar het zijn eigenlijk Friezen omutens. Het Fries is nog nooit uit Hugo en Loes verdwenen. En daarom komen ze geregeld nog in deze provincie. En op een zitten in dit hotel. Friezen omutens, hoe kom je hem in Haarlem te landen? Door het werk. Wat dien je voor werk? 24 jaar verliend ben ik daarheen gegaan als veranderingsmanager, zodat je bij Johannes Enschede en Zonen. Oh, dat is niet jouw rij toch? Dat is een drukkerij. Drukkerij, ja. Van het Jilt en van de bankpassen enzovoort. Ja, Hè? de verneemde uit jouw drukkerij. En daar ga je dus als veranderingsmanager? Ja, als veroringsmanager. Veroringsmanager. Ja, zo kan je dat nemen. Ja. Wat toch in hemelsnaam een veroringsmanager? Ja, nou die zorgt dat een bedrijf wat van origine eigenlijk toch wel monopolistisch weer, dat rucht in Amerika komt te staan. Hè? Maar Johannes Enschede is verleden tijd. Hè? Ja, dat is verleden tijd. Die is... Nee, dat is er nog wel. Ja, maar die is ingeruild door het... Wij houden ons eigen bureau. In je eigen bureau? Wij houden ons eigen bureau. Voor executive search in de voedingsmiddelensector. Wacht even. Ja, headhunters. Wij binnen headhunters. Dit klinkt ook weer naar een executive. Executive Ik krijg het search. niet eens. Nee, krijgt me net uit de strop, maar... Ja, zie ik hier gewoon toppersoneel uit voor mensen die dit goede managers zien. Zijst krijg. Ja. En ondertussen, begreep ik, Ja. wordt er geregelde reis naar Friesland ondernaam. Ja, in de weekend, hè? In de weekend Ja. om hier te Hier te wezen. spelen. En Ja. om hier te spelen. Ja. Jongens, dit was spannend. Ik heb nog nooit golfd. Je kan natuurlijk al op je bek uit je denkt, iets wel wat kennen. Ik ken helemaal niks. Even inslaan. Zei jij dat? Nee, echt om me heen komen, hè? Dus, Ja, nee, maar dit wil maar even. Oh ja, maar dit, hè? Dit, hè? Dit, hè? Ja, maar ja, oké. Ja? Ja. En dan een flink van Jetje, hè? Klinkt van je. Nou, het begin is er. Ja, hier. Dat shot er best uit. Hoe liep het dat? Hier? Ja. Hoe liep het dat? Ja, wij zijn onder de indruk. Ja, maar hoe komt de beste, hè? Je dat zag? Ja, als de bal alle mens schijnt te rijden, hè? Als hij een kant ingeeft dat hij een mens rijden kan, Ja. dan moet je wel even voor. roepen. Voor? Oké, want ik wiekte al. Dat is een waskouwing, zeg maar, hè? Dat de mensen dan in elkaar doeken kennen. Oké. Voor. Zo, het is vooral zaak, hè? Om heel rustig samen met die, hè? Heel rustig zo naar achteren te gaan. En dan de trottiebal te gaan, zo. Mooi in een swingende beweging. Swingen in één keer Ja, in de dus swing. net alleen nog met de jerms, maar ik een beetje met het boppen liggen. Hè? En die stok die bleef toch wel strak in de hand, nee? Die gaat Ja, maar net te net los, toch? Nee, net te los. Nee, Nee. Nou is het zo dat degene die de leegste handicap heeft, die slacht als eerste out. Nou, dat lijkt het me duidelijk. Zil ik maar? Lijkt het mij wel. Nee. Oh, waar verdient dat? Maar ik dat even moe doen? Waar verdient dat ding? Zie net? Nee, Hest hem? Nee. nee, dat moet ik net. Vieren wij hier een knipmoment? Nou, dat is een heel stuk beter. Wat een stuk beter is. Maar hij lijkt net midden op de fairway. Dus nou mag je zo afslaan, Geert. Ja, Dit is misschien ook wel een ik knipmoment. viel weer een knipmoment. Ben je een betoefde golfers? Nou, deze heren wel. Dat proberen we wel. Door stugge pogingen, zeg maar. Stugge pogingen. Elite, hè? Dit is elite, ja? Ja, binnen deze club was er wat. Ja? En wat betekent dat het dan haast? Nou, legere handicappers, hè? Ja. En jou? Ik jij er een beetje bij, maar in alle bescheidenheid. Nou, dat is misschien wel weer Ja. wat valse bescheidenheid Valse dan. Dat weet ik net, maar... Ja. Maar dat is... nou ja, dan wist ik dat er een ongelooflijk soort verdwam is. Het is een spultje wat er niet allemaal aankomt. Nee, daar ben ik dus hier wat ik achterkom, want ik Ja. golde voor het eerst. Ja? En Wat bij- is? Ja. En Dat bij- ben je nog snel. We hebben om naar 18 houten. Nou, ja, ik moet ik eerlijk zijn, we zijn even op 2 hekken bent. Ja, oké. Eerlijk is eerlijk. Ja. Maar het valt net aan. Nee. En als het denkt dat het kent, dan is er altijd wel wat oors en dan wordt net. En dan
En dan als dat dan kent, dan wordt het niet eens wel heel hut, dan is het toch weer oors. Het is altijd oors, Ja. dus. Ja. Maar hoeveel tijd stek je hier nou in zo'n golfsport? Als je een beetje scherp spelen was, dan moest je wel 3 keer in de week wel oefenen. 3 keer in de Ja, week. wel. Maar dan ben je echt een hele dag kwijt. Nee, Oh, nee. dat hoeft niet. Nee, dat kost natuurlijk, als je een ronde speelt, dat kost Ja. 4 euro voor een goede dat speler. is wel- ja. Maar ik geloof erin dat je 2 treden oefenst, 1 treden speelst. Dus dat betekent dat je op dit soort dingen, zoals deze man nou door oefenen. En dat probeer je in de baan, dus in de praktijk te brengen. Ja, op zo'n manier. Ja, ja. Lange slagen, hè? Een bal moet 200 meter. Mag- de pro doet dat mag- voor. Geweldig, mag het leukste wat er is. Hè? Hoe verder, hoe beter. Nee, maar dat is Ja. je steekt maar dat ding in je hand, hè? Ja. En dan denk ik, oh, ik heb er niet geweest. Ja. En dat is dat ding met jou Achterin en dan borst. woef. Ja, ja. Maar wist dat nou de pest is? Dat putje van 10 centimeter, dat is lekker belangrijk, want het is allebei een slag. Ja. En ik daarin, hè? Iedereen denkt dan van, daarom door deze man, ik schot op het kwarte werk oefenen, zeg maar. Want die lange slagen, dat is net het enige. Want ja, zo'n lange slag is mooi, maar als het een putje van samen mist, dan heeft het nog een extra slag. Hè? Oh ja. En dat Het is ook lekker belangrijk. Ja, dat is ik zo. Ja. Ja. Het is wel een mooi spul, hè? Ja, het pakt je wel bij de kiel. Hè? Ja, dat is de pest. Als het een beetje sportief onderleg is en de field wordt van sport, ja, het is altijd te verbeteren. Maar ja, dat heeft een veerlepper ik en dat heeft een tennisser en dat heeft die toen scootjes in is, die de boel niet aan de praat krijgt. Ik bedoel, Het is inherent aan de sport. ja, hè? en dat is ook wel leuk. Hoor. Zo, die is in het wetter. Ik begreep dat het bij golf en ik handig is dat je een zwemdiploma hebt. Nee, maar dit is ik... Allemachtig, wat Ik raad ik wel dat ding spannend, slecht, man. ja. Zo slecht. Ja, hij is fut. Du bist fut. Ik ben fut. Nou best de damesteam net voorbij. Dat betekent dat zo straks in het clubhuis trakteren moet. Dat jet erbij. Had de molie... Hier staan mij al deze vreselijke spelregels net vooraan. Nee. Dit valt niet mee, hoor. Nee, dat is een airshot. Ze worden echt prachtige, mooie, eufemistische benamingen voor de meest afgrijzelijke blunders in deze Leuk, sport. no? Ja, echt Ja, fantastisch. dat jet erbij. Yes, daar is hij. Ja, dit man. Ik kom in de buurt, hoor. Dat is niet oefenen. Yes. Mooi, man. Keurig goed. Dat weet ik net, dat weet ik net. Hij is te kut. Ja, hij is erop. Hij is erop. Ja, Hij lijkt erop. Ik denk die verdwijnt in die Hier, zonnebak. Jos. Dit binnen Sipke Bleker en Arjen Vels. Wij kennen deze beide mannen van hele orensporten. Bij gelijk zit voetbal in. Maar jongens, een beetje op leeftijd en jawel jer, dan moet er golfd worden. Nou, Sipke Bleker de voetballer aan het golven. Ja, sinds jaartje 5. Jaartje 5 ben ik bezig. En dat is dan mijn Arjen als verste paard, of Ja. zeg maar zeggen? Nou, wij spelen wel een boel met z'n tweeën. Ja. De diehards, hè? Maar van waar het golf, jongens? Want ik bedoel, volleybal is echt leuk, voetbal is prachtig. Ja, maar het is fascinerend. De technisch een heel moeilijke sport. En het geeft wel ontzettend een kick aan hem dan de boer raken. En dat hij mooi bij de pin neerkomt. Dat is geweldig. Het is een verslaving, hè? Is de verslaving, Arjen? Nou, Ja. we zijn er allebei laat mee begonnen. Helaas wel. Ja, maar Achteraf denk ik was ik maar eerder mee begonnen. Maar, Ja, want vertel me dat nou eens even, want waar is dan dat moment dat je zegt, en nou wordt het golf? Hoe kiest je dat herinneren en zegt, nou maar golven? ja, nee, je komt zo via in aanraking met de golfsport. En dan denk je van, ja, ik ben altijd gewend om met een balletje te spelen. Ja. En dit is ook... Kom even tussen mist in. Ja. Het is heel fascinerend werk. Het kan ook heel frustrerend wezen, maar ja, wat ons betreft, het werkt echt verslavend. Nou ja, ik dacht ook vaak, ja, golf dat is een oude lullensport, maar daar ben ik aardig van. Nou, dan ben ik het zelf ook zo langzamerhand natuurlijk. Dit is een geweldige zelfkennis in dit. Ja. Yes! Nou ja, briljant. Nou, zo, de heeft nou nog een tweede kans. Hendrik Jan de Tuinman is ook gearriveerd. Zo, daar is het. Wat is dat te lachen, man?
Kijk het zelf beter, denk je? Ja. Oké. Nou, dat willen wij wel eens Nou, zien. eigenwijze camera, maar kom maar op met dat ding. Lukt het niet? Ja. Zo hard als je kunt. Die wordt hem, ja? Nou, hier, op hol 6. In 1 keer van hol 2 op hol 6. Nou, hey, gefeliciteerd hè. Dank u wel, Dit is geweldig. Dat doet niet iedereen je na. Nou, Hugo en Loes, ik moet je bedanken voor deze geweldige golfles. Ik heb genoten van die beheersing vandaag. Ja, Echt geweldig. prachtig. Mooi. Wen je net gewoon op verkeerde plak, zie ik mij. Doet wij zo deze green horen. Ik denk, waarom komen ze net gewoon bij Ronde Friesland? Ja. We hebben daar dus werk. En we leven en wen je daar ik met plezier. Oh. Maar we hebben een Frieske krieten bijvoorbeeld. Ja. Daar. En daardoor staat dan weer wat in, Loes. Ja, ja, ja. Dat is toch geweldig, de Frieske Ja. krieten. Het is al sinds 91 in bestuur. En hoe gaat het met de Frieske krieten in Haarlem? Heel goed, heel goed. Is dat zo? Wij Want hebben de ik oudste krieten buiten Friesland, zeg maar. We besteden van 22 december 1890. Zo. Maar mijn indruk weer dat die Frieske krieten een beetje een langzame dood aan de sterren gaan. Nou, dat zal ik wel gebeuren op de duur, maar bij ons is het dan nog wel vrij. Er komt nog verjonging bij zelfs. Nou, dat is Ja, mooi. dat is heel mooi, ja. Ja. En hoeveel leden hij in? Rond de 160 ongeveer. Ja. Oh, dat is toch Ja, wel we wat. hadden een hele Nou, dat is toch een krieten. goede krieten. Ja, ja, is het Ja. ook, ja. En dan ben je bestuurslid. Ja, met de voorzitter. En ben je toch ook lid van die krieten, Hugo? Ja, dat met wel. Ik ga altijd zijn, ik ben haar Klaus, hè. Dus ik ren naar mij, zeg maar, hè. Ja. Helemaal top. Ja. Nou moet ze dus serveerd worden. Ja. Nou, hier staat er ham en ei. Ei. Ham en Ja. ei. Dat is echt heel lekker traditioneel, hè? Ja. 6 stuks. Oh, het wordt een bouwwerkje, hè? Ja. Oog wil ook wat Ja, natuurlijk. absoluut, man. Eitje erbovenop. Ah, jongens, het is... Maar het is de echte, heerlijke Hollandse asperges. Dat ziet er lekker uit, hè? En volgens mij hoor je hem daar wel van. Nou, ik wil je bedanken voor de uiterst snoffelijke middag op een golfbaan. Voor die geweldige golflessen. Ik heb er een protte van geleerd. Maar wij moeten ik bedanken natuurlijk voor deze geweldige kookkunst. Dat is Peter. En we hebben nog stofzuigen Oh, gekeerd, ja, hè? ik Dan kan je wel denken dat is kleerbist. Zeg eens. Stofzuigen, dus dat dan thuis wel. Ja, dat doe ik dus altijd. Dat dus nou, Ja, shit. echt hier. Viel ik een I want to break free aankomen? Ik dacht het wel, hè? I want to break free. We moeten toch even onderscheiden, hè? I want to break free from your life. You're so self-satisfied. I don't need you. I want to break free. God knows. God knows I want to break free. En nou de Karin.